We leren Maleis. Onderwerp van de les: keukenopslag. Bekas makanan. De voedselcontainer. Kotak makan tengah hari. De lunchbox. Beg simpan makanan. De voedselzak. Beg beku. De diepvrieszak. Pembalut plastik. De plasticfolie. Kerajang aluminium. De aluminiumfolie. Pantry. De voorraadkast. Kabinet dapur. Het keukenkastje. Laci dapur. De keukenlade. Rak dapur. De keukenplank. Rak rempah. Het kruidenrek. Clip bag. De zakklip. Sabun pinggan. Het afwasmiddel. Detergen mesin basuh pinggan. Het vaatwasmiddel. Mesin basuh pinggan. De vaatwasser. Span pinggan. De afwasspons. Berus pinggan. De afwasborstel. Berus gosok. De schopborstel. Pet penyental. Het schuursponsje. Rak pinggan. Het afdruiprek. Sinki dapur. De gootsteen. Penapis sinki. Het gootsteenzeefje. Tuala kertas. De keukenrol. Kain pembersih. De schoonmaakdoek. Tisu pembersih. De schoonmaakdoekjes. Semburan pembersih. De schoonmaakspray. Botol semburan. De spuitfles. Sarung tangan getah. De rubberen handschoenen. Tong sampah. De vuilnisbak. Beg sampah. De vuilniszak. Tong kita semula. De recyclebak. Tong kompos.
De compostbak. Penyapu. De bezem. Penyuduk sampah. Het stofferblik. Kain lantai. De dweil. Kerajang aluminium. Pembalut plastik. Penapis sinki. Wil je deze woorden voor altijd onthouden? Ga naar flashkaatsluna.com en oefen deze en duizenden andere kaartensets helemaal gratis. Link in de beschrijving.